Wat is voor jou het allermooiste dat uw provincie te bieden had? In de verkiezing Het Mooiste van Friesland strijden 10 finalisten om jouw stem. Omroep Friesland Televisie stelt alle finalisten naar jou voor. Joet de Zeedik langs de Waardkust. Je krijgt zo'n lange rups die door het landschap kruipt of stillooit of wat dan ook maar. Ja, groene baan. En als dan avonds kijkt, als het donker is, ja, dan zie je al die lichtjes van die huisjes bij dik en een lantaarnpaal. Ja, en dan krijg je weer een trein die voorbij gaat, wat ik zo coupé of zo. En die associatie heb ik altijd. De Zeedik, die de Waardkust tussen Haas en Lauwerzeeg markeert, had een soort verschillende gezichten. Vanuit de loft ziet er gracieus sympaat op de skietslijnen van zee en loon. Steen je op een groen, dan tekent er de horizon in een strakke lijnen en vlakken van groen en blauw. Kom je dichterbij, dan ruilt er zijn charme in van stoer beton en asfalt. Zonder te verrieden hoeveel hoedanigheden hij in al die eeuwen dat er hier leidt al hoorn had. (1570) Allerheiligenvloed, 2,4 meter. 1574 Casper de Robles, 2,85 meter. 1930 Afsluiting Zuiderzee, 5,25 meter. 1966 tot 1975. Dik op deltahoogte, 9,40 meter plus. Sietse Keizer van Oudebeeldziel is hier een soort te vinden. Al jaren verdiept hij hem in de skietnis van de Zeedik, loonwinning en de strijd van de Friezen in de zee. Eerst beschermden de kustbewoners haar in het waakzinde wetter door de onlis van Terpen. In de 12e eeuw wien het monniken die de eerste dieken online. Wat de monniken hier presteerd hebben, betekent heeft voor de diekenbouw ook. Ze hebben hier toch ingehaald de Friese elite, de edelen, omdat die monniken die konden toch, hadden meer ervaring met het afdammen van kreken, geulen, meer de offensieve bedieking. Voor de bewoners die het eerst op Terpen bivakkeerden moesten, is dat een enorme vooruitgang geweest en dan minder mensen verdronken. Ze konden hier ja, ook hun boerenwerk doen, agrarisch werk doen. Dat was ook de missie, de roeping van in die tijd van een heel grote kloosterorders. Die hebben dus heel wat betekend. Troch de eeuwen heen is troch het onlezen van dieken hield ik meer loonwoen en de invloed van de zee ronddrongen. Zwarte Wanne op het beeld is het plak dat de betjutting van de loonwinning een extra dimensie krijgt. Hier is heel duidelijk te zien de Langstraat, hè, dat is eigenlijk de eerste deltadiek, want die is in 1287 nog een keer verhoogd. En dit is dan de Skreediek, Dievendiek, Middelweg, Westerdiek, Oude Diek en dan de Nijdiek, waar we hier binnen. En met de Waddendiek is het dus helemaal dat de kroon op het werk. Dat is gewoon de veilige, grote, hoge diek. Het beeld van de slikwerker bij Zwarte Wanne is een hommage aan al die maalje die hier in de crisisjaren krijgt van de Tweede Wereldoorlog onder haast onmeestelijke omstandigheden aan loonwinning dienen. Het kweldergebied dat ontstier zijn lang als Boetendieks boerenloon.
Na een lange strijd hebben vooral natuurorganisaties nou het beheer. Hier komt een heel groot bijnaam hier op Zwarte Haan. Want je ziet hier nog het hele brede kwelderland, buitendieks, wat door de strikwerkers met zweet en traan wonnen is op zee, richting Holwert. En ook de natuur hier en de zee, de rust die je hier vinden kennen. Keunschilder Hendrik Elings groeide op bij de Zeediek. Lang wen hij op oren plakken in Nederland. Maar zo'n een iere zoon is hij weerom daar waar hem thuis viel. Net 4 van de Zeediek. Het landschap dat erin wennet is zo'n dat moment het wichtigste thema van zijn schilderijen. Vroeger kwamen wij een prot bij de Zeediek. En naarmate je wat ouder wordt, als ik maar zeg, er worden herinneringen wat belangrijker voor je. En die herinneringen die verschaffen mij een soort, de wortels die ik hier nou voel. Spanning van, en dat heb ik nou nog steeds, loopt die diek op en de kleine siddering zo van, god, wat zou er achter die diek wezen? En je weet het ook wel, omdat je al zo vaak over die diek gekeken hebt, maar toch zo van, god, wat zou daar nou wezen en hoe zou het eruit zien? En die kleine sensatie, ik overdrijf nou een klein beetje, dat maakte dat ik iets met die diek had en kreeg en ook houden heb. Ja, dat heeft ook een beetje met je eigen gemoedstoestand te maken. Hè. De ene keer ervaar je de herfst als het mooist bij de Zeediek en de andere keer met een mooie storm. Of met mooi stil zomerweer. Ja, wat de schapen erom huppelen. De Zeediek, zoals wij die nou kennen, vindt zijn oorsprong in 1953. Het jaar dat in de provincie Zeeland meer dan 1800 mensen omkomen bij de watersnoodramp. En ook in het vroegere vissersdorp Wierum weten ze hoe wreed de zee wezen kan. In 1893 verleer een groot pad van de mannelijke bevolking het leven in een roege storm. Kijk, de zee gaf en die nam. En we staan hier bij dat monument, het vissersmonument, wat de ramp in 1893 gedenkt. Er zijn 22 vissers hier omkomen. En 13 van de 17 skippen van de vissersvloot hier zijn vergaan. Daar aan de noordwestkant van Ameland. De angst zal nou misschien nog wel letterlijk in de geen. Bij zo'n ramp in zo'n dorp wat een enorme impact metmaakt. Ze hebben ook gelukkig door de techniek ze de kerk en de terp bewaard en ook de huizen die hier duint in de dik aan staan. Ik wou eens wat op een ander formaat dan dat eeuwige vierkant over echt hoeken. En toen vond ik zo'n tafelblad die ik gebruikt had als palet. Om daar eens op te schilderen. En dat je dan gedwongen gebruik maken moet van dingen die er al op zitten. Al die klodders en dat relief. Nou ja, hier zie je een beetje die lichtjes van op een Nijdiek, waar ik het net ook over had. En dat het bijna een soort treincoupé is. Door het land heen gaat, snijdt. En soms zie je die horizon helemaal niet in. Dan gaat het wat, de kleur grijs over in de kleur van de lucht. Dat is ook wel mooi om te zien. Dat is de diepte wat kwijt. Dus dat is wat in een leegte zit te staan vaak. Er was ook wel wat dwongen om naar binnen te kijken. Omdat er eigenlijk soms ook helemaal niks is. Dus dat is toch een soort, bijna een beetje een soort meditatief soms wel eens wat. Dat het oog naar binnen gaat. Dat heb ik nergens aan. De leegte. Ja, de leegte.
Orenwieke het IJsse-IJsinga Planetarium in Frencher.